Zo'n de economische crisis zorgen ze een timmerman of bouwvakker met een busje die als eenmansbedrijfje ontwerp is. En krijgt maar deze groep klussers gaat het in heel Nederland goed. Dat litten de statistieken net alleen zien, het gebeurt ik echt. Ik als Jerry Mantrum. Mensen die hebben het vrij druk om je heen. En het is een hoop aanvragen van kan je hem nog even voor de 21% regeling wat putjes doen. Om de bouwsector op te houden heeft de regering namelijk het btw-tarief verlegen van 21 naar 6%. Maar die tijdelijke regel rent op 1 juli ouw. De hoop is dat de gevolgen ervan behind blijven. Ja, het is wel een alwaarsie van bloedenmeisjes op deze manier hebben ze hun nog ervan. Dat ze zeggen van we willen spul netjes hebben. Of zeggen ze van ja, we houden de hand op een knip en we kennen net betalen. Ja, een heleboel werk is nou futwerken natuurlijk. Dus dan krijgt automatisch ik dat het misschien een dip komt. Nou nee, want er is nog wel werk. Onderhoud bloedt altijd. Een paar kilometer verderop in Jinsum is nog staan Ian Pitter aan het werk. Zo'n maat werkt het voor hemzelf en dat gaat goed. Maar dat toch het lege btw-tarief komt? Dat heb ik net echt. Ik vind wel dat het. Het scheelt natuurlijk wel, zoals of 21%. Maar dat ik dat echt van hem, nee. Dat heb ik net. Nee, net zicht op zomer. Beide mannen hebben na 1 juli nog wel even werk. En om nou weer op ziekte te gaan naar een baas, had het toch wat minder geert. Had ik het redden ken net. En zijn collega stiert er correct zijn. Op het moment viel het heel goed dat ik dit in heb. En ja, het viel vrij, dus ik ga net direct weer naar een baas. Nee, dat loopt net.